Nou, ik heb mijn fiets een hele tijd geleden gebouwd in de zomervakantie. En toen is dit er dus allemaal opgekomen. Ik heb een klaksonhek erop gezet. Ik heb een sirene met dierengeluiden. Luchthoorn. Een kaplamp of een breedstraler. En verstralers. En een box voor de sirene. En een compressor voor de luchthoorn. En paniekverlichting, knipperlichten. Alles zit erop. En een gigantische accu? Ja, dat is een startaccu. Die doet 36 ampère. Die is 12 volt. En ja, dat is dus de batterij voor de verlichting en alles. Nou, dan begin ik met dierengeluiden. Dat is een koe. En de kat. En de paardengeluiden. En nu ga ik over naar de sirenes. En dat is de bekende politie-sirene. En ik heb nog 2 toetershekken op te zetten. Ik begin met de luchthoorn. Die. En achter zit de klakson. Dat is die. Wie dat mij was, wie dat mij was, wie dat mij was vandaag. Ik heb de band van het wind, wie heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was, wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Ik fiets er elke morgen om 6:30 vertrek ik uit Buren. En dan ga ik naar Dokkum toe. En dat is 28 kilometer heen, 28 kilometer terug. Elke dag naar school. Maar dat is net heel erg efficiënt, want dit is net een hele lichte fiets natuurlijk. Nee, hij weegt 35 kilo. En ja, op laatst dan wen je er wel aan. Aan het begin is het wat zwaar trappen en op laatst dan is het heel licht. Als je nou op een fiets zit en het begint te raaien, komt het allemaal goed? Ja, ik kan de hoge drukspuit erop zetten en er gebeurt er helemaal niks mee. En is de fiets nou clear? Nee, de ontwikkeling die blijft steeds weer verder gaan. Binnenkort dan komt hier achterop een buisje en daar zit weer een buis in. En daar komt weer een zwaailamp op. En ik heb een sirene van een leraar, heb ik een sirene gekregen. En die komt er binnenkort ook bij. Dus daar is nog maar wat aan doen. Ja. Dus als ik weer wat nieuws tegenkom, dan komt dat er weer op. Dus hij is nooit klaar.